ich auch stehe, du warst schon da. Wenn ich auch fliege, du bist mir nah. Was ich auch denke, du weißt es schon. Goedemorgen alle, dus morgenstund zinond, maart de 26 en 2025. Beltreden met gedankens uit Gottes Woord. We zijn in Matthäus Kapitel 4. En zoals je weet, we gaan door den Matthäusbrief. Eigenlijk de Geschichte van Jezus. En dat is me veel wert geworden, besonders deze week. En je dag, we waren in Branson, Missouri. En er is een show, dat nennt sich einfach Jezus. En wanneer je irgendwo dicht bij Branson, Missouri zijn, dat is het wert. Dat voor een kijken, dat is de levensgeschichte van Jezus. En het leidde dan dat 3 maanden nog eraan. En dan merkten ze op een frasche school in september, dat is de koningin Esther. Maar dit wie me veel weet. En zo, we zijn in Matthäus Kapitel 4. En we willen nog maar gedankens uitgeven. Uitnemen uit de Versuchung Jezus. Als hij verzocht wordt van Teufel in de wildernis, in de wüste. En zo, ik had het veel moet je lezen, maar we waren een klein beetje waren dat Jezus had zich taufen laten. En dan leidde Jezus Gottes aan in de wüste in, daar reden we laatst van. Dat Jezus leidt zich leiden van Jezus, gelijk gezegd in Dumaten. En daar wie hij 40 deel, en hij uit voor 40 deel nusch. En zo dan komt die vriend, der hem hier verzeken, die verzekt hem. En zegt, waarom was niet de Steiner verwandeln te brood? En sagt Jezus met schrijf, sagt dat staat geschreven, die zal niet van brood leven alleen, maar van woord Gottes. Jeder woord wat die God zijn meel komt. En dan neemt die vriend aan naar de hoge punt van de tempel en zegt, hups erop. Wenn de schrift zegt, de engel worden die beschützen. En Jezus zegt, dat staat geschreven, dat niet den God verzeken. En dan neemt de vriend aan dem Hurenborg, wie zijn alle koninkrijken van de wereld, alle rijkdom. Zegt, dit wil ik je alle geven. Wegen mij dat gegeven worden. En hij kon die dat geven. En dan zegt hij, wanneer bloß was die doodknijnen in mij aanbeten. Dan zegt Jezus, weich je van mir, go weg van mij, vriend. Wenn der staat geschreven is als bloß God aanbeten en arm alleen dein. Dan zegt hij, de vriend verleidt aan. En dan zegt hij ook dat engel kwam en bedient in Jezus. En ik leg dat laatste woord door. Dat als Jezus, je komt tot tegen den vriend. En hij weer zwak, körperlich, wenn hat 40 Tage nicht gegeten, dann kam Engel und bedeuten an. Wir haben nicht von vergeten. Wenn mir die das schwer hat, und der Kampf ist schwer war, dann sind die Engel bereit, um uns bedeuten. Der Heilige Geist ist bereit, um uns trösten, uns abbieten. Und besonders Engel, die bereit sind, um uns bedeuten, uns kraftchen. Und wir werden beschützen Engel uns nicht. Wir sollen vielleicht mal fertig mehr reden von den Millionen Engel, wat Gott hat, wat hier zijn, wat rammen ons zijn, wat ons beschützen. Dat zijn sogar, de schrift redt van zijn dienstbare Geister, dat meint, dat zijn onze arbeiter. We kunnen die orders geven, wat over dat, gebed. We kunnen Gott fragen, dat hij zijn Engel wat schicken, om ons beschützen, rammen ons zijn, en zo wieder.
entschuldige. En so hier zijn nog mijn gedachten, wat ik hier wel uitgeven. En ik had vandaag wat verder met irgendwo bij een Duits bruider taub te zijn, taub vrijstigheden. En we reden Duits van de thema. En ik vroeg de bruider, ik zei, als Jezus hier gegen den Feind kämpfen deed, en we weten dat Jezus gewonnen diesen Kampf, deed Jezus dort als een mens, oder deed hij dort als God? En ik vraag me voor de bruider, die waren zich alle einig dat Jezus deed dort als een mens. En dat stimmt. Du hast Schriftgrund für. Hij wie hier als een mens hungrig. Hij wie als een mens, wie hij hier schwach. En so, waarom wird het wichtig dat hij gegen den Feind wird gewinnen als een mens? Wel, Hebräer sagt, dat hij heeft alles beleefd, hij is alles in het jen gegaan, hij is krank zo verzorgd worden, dus ik doe. En God kost niet verzekeren. God kost niet verzekeren, aber ein Mensch kost. En so, Jezus deed hier kämpfen als een mens gegen den Feind. Nummer 1, om een Beispiel te zijn voor ons, om een voorbeeld te zijn. En ons wijzen dat jij gegen den Feind te kämpfen en dat jij te gewinnen. Hij deed het hier als een mens, dat is wichtig. Tweitens, hij deed het om den Feind de Macht voetnemen. Als de Feind hem hier verzacht hat, wat van de Macht hat de Feind? Wel, hij heeft hem Luther ware verzacht, gleich Petrus en niet, Jezus zal niet in Wahrheit im Krieg gaan en so wieder. Aber hier für nu verleiht de Feind en hat verspeeld. En so Jezus hat hier wat teruggenomen. En dat is mijn tweede punt te vandaag. Ik en du als mens, Adam en Eva, al die Kinder Gottes, Israeliten, die Menschen wat God gemerkt hat, die hadden den Feind wat gegeven. Wat hadden ze den Feind gegeven? Die hadden hem de Macht gegeven, die hadden hem de sleutels gegeven te de Deel. Wo schafft dat? Wel, im Garten zegt God te Adam en Eva, door de Welt überwinden. Wems Welt wird dat? Wel, dat wir den Feind zien. Wo weet we dat? Wel, Vesejckung in Offenbarung reden van dat es den Feind wie im Himmel uitgeschmeten worden, wo wir am Hai geklettert worden. Wel, nicht in Erdball. En de Pfizer sagt dat de Erd en de Lauf van de Erd, dat is den Feind zijn Herrschaft. So, nu zullen Adam en Eva de Macht nehmen, wegen sie hadden de Macht en sie sollen den Feind überwinden. Aber, wat deden zij? Zij verstolpen zich, zij zingen. En door met dat zij zingen deden, juichen zij den Feind de Macht. Zij juichen den Feind de sleutels. De Israeliten, die waren 40 Jahre in de Wüste, entschuldige, nicht 40 Jahre, 40 Jahre in de Wüste, door in de Wildnis. Jezus wie hier 40 Jahre, is dat niet een schmackend beeld? So, de Israeliten hadden door in de Wüste hadden die abgegeven. Die hadden niet willen kämpfen en moesten door daar 40 Jahre in de Wüste wandelen. Wat deed Jezus hier? Hij nam den Sleuteltrei, wat Adam en Eva abgegeven hadden. Hij deed de Geschichte reversen, hij deed de omdraaien, wat de Israëlieten in de Wüste ook abgegeven hadden. En hij wijst den Feind dat ik zijn hier om de trei neem. Dit is niet dient. De gewalt hast die van stolz kunnen haben, wegen die is de gegeven worden. Wat weet we dat? Wel, de Feind zegt zelfs dat al het rijkdom van de wereld, zegt de Feind, dat is mij gegeven worden. Is niet interessant? Matthäus redet er nicht von, über Markus und Lukas dann, wo der Feind sagt, besonders Lukas, dass das ist mir gegeben worden und ich kann dem das geben, wem ich will. Wer hat ihm das gegeben? Well, Adam und Eva. Und nun wisst Jesus, dass diese bloß geliefert worden, ich nehme das Trei. Und wo nahm er das ganz fertig Trei durch den Kreuz? Auf Golgatha, und dann besonders was wir abstimmt, dann sagt er, er hat die Schlädel von den Daut. Preis dem Herrn für das, nicht so? Wow. En de derde punt wat ik hier wil afheben, dat derde thema, zijn de 3 steden wo Jezus verzacht wordt. En de schrift zegt dat mij en die wat krijgt door verzacht worden. Je weet dat de Feind heeft nu al 6000 jaar tijd gehad om mensen kennen die niet zo. Hij kent mij en die, hij weet welke die schwach zijn. So, nummer 1. Hij wordt die doorverzekeren wo die schwach bent. Wanneer een armee gegen een andere armee vechten wil of kampen wil, dan doen die niet doen aangaan wo de Feind het sterkste is, wo die het doelste abgebied is en so wieder. Die doen door wo de Feind schwach is, vechten van heen. En vechten danach, wanneer de Feind anders denkt, dan jaagt het terug.
die stets als besonders begabt mit der Nachkrieg haben. Und wegen meiste andere Armeeën en soldaten verstonden zich daarna over de steeds half de technologie en de gereedschap om de Nachkrieg haben. So, de Armee wordt immer uitvinden, wo als de andere is de zwakste. De vindt als ook aan bekend, wo zijn het niet de zwakste. En nu wordt hij die verzekeren. Wo wie Jezus niet de zwakste? Hij weer hier am Fleisch, wie hij de zwakste, wegen hij 40 deel nicht gegeten, sondern der te vindt hem krijgt te verzekeren, wo Jezus zwak weer. Nahm de steiner, merkt de brood, naam was eten. Jezus had een zeer goede antwoord, dat wij in du zo'n gegen die verzekering kämpfen. Hij brukt het woord Gottes, en zie het woord Gottes sagt, die brukt, Mensch wordt niet van brood leven, maar van woord Gottes alleen. Eigentlich niemand eten, ja, aber wir eten von der diere Frucht von dem Wort Gottes. Lesen, uitwendig leren, horchen, te kwijt worden en ons laten feiden, laten feiden en fouderen van het Wort Gottes. Ja, wir moeten eten, aber das ist, nur Jezus nur erst das Nebensach, das ist der zweite Punkt, nicht der erste. Und so, wo der Feind uns verseken? Well, 1. Johannes 2,16 sagt, dass der Feind wird uns auf 3 Städten verseken. Steht Nummer 1, das Fleisch. Steht Nummer 2, die Jugendlast. Steht Nummer 3, das Hoffärtigkeit, das Grötsche. Interessant, das lesen. 1. Johannes 2,16, die Jugendlast, Hoffart und das Fleisch. Und so hier wird Jesus im Fleisch versagt wie das Brot. En Jezus gewonnen. Jezus wordt hier verzocht aan een hoofdvaart. Dat grootste. De huwelijk moet er zijn. Because de vriend zei tegen Jezus, hupst hier van tempel af. Nou waren alle mensen die gleichen, die waren die prijzen, en dat had te doen met huwelijk. Dat is wat ons verzocht wordt. We zijn, we nu meer. We beter doen als de Nuba. Dat is wat de vriend ons verzekerd heeft, ja. Der dritte steht, wo die Feind Jezus hier verseken hat, wie die Jugendlast. Wegen, er weiß haben all die Reichtum von der Welt, er weiß haben all die Königreichen, und sie, das kostet die Hand. Und er weiß Jesus, und Jesus sagt das mit seinen Jugend. Dort wird die Feind mir in dir verseken wird, dort wird wie sein. Oh, das wird so schön gehen, reich sein, wird so schön gehen, Sonnentrag haben, in Oberhaft gesehen. So die Feind weiß, er kann uns verseken im Fleisch. Fleisch ist lastens wieder. Er kann uns verseken met de uwen en er kan ons verseken te grootschet. Dat zijn de 3 steden, wo der Feind uns verseken wordt. En dat zijn de 3 steden, wo Herr Jezus hier verseken leidt. We prijzen dem Herrn. Jezus, je won diesen Krieg. Hij hat Sieg über den Feind. Wo deed hij dat? Met Gottes Woord. Met Wissenschaft. En ik wil nog dit bieden. Met de Verbindschaft. Een fellowship. Jezus kan zijn voeden. Wenn er sagt, der Engel kämen bei deinen Namen, so blieb dich bei unseren Schubport Jesus Christus. Wenn der Feind ist, gleich dich bei im Schubport. Er hat den Schub gerieben, wo er wieder auf vom Schubport sein. So werden wir dich bei den Schubport sein. Mit Gemeinschaft, mit Gebet, mit Gesang, mit Preis, mit Dankbarkeit. Werden wir das größte Tag lassen. Werden wir unseren Fleisch dolen, werden wir gegen das Fleisch kämpfen. Und werden wir abpassen, was wir unsere Jugendluten sein. Und dann kommen even an uns Verstand, nicht so? Preis dem Herrn, Jesus gewonnen diesen Krieg. Er nahm die Städte 3. Der Feind hat hier verspielt. Und das nächste Mal gehen wir dann wieder in Matthäus Kapitel 4. Und dann wollen wir kicken, wo Jesus anfängt zu predigen, was wir sind die Botschaft. Und er raubt die erste Jünger. So wir sind in Matthäus 4. So, Dankeschön für Horchen. Muss Gott die sehen in diesem Sinne und das Weekend, das Jahr. Wir wünschen die Gottes Segen. Wo ich auch stehe, du warst schon da.